Ja, goeie en welkom bij Neet op Vreed. Jong te gast, de voice-winner Iris Kroes. Hoe is haar leven verloren na dit moment? The Voice of Holland 2012 is... Nou, ik denk dat het flink verloren is. Ik weet het haast wel zeker. En Henk Gemsen vertelt waarom de vernijbouwing, mooi woord trouwens, van Tialf een miste kans is. En je kunt zelfs het programma Tussen Kunst en Kiets, hè, dat is mooi Nelke van der Krocht. Wij hebben even een orenvariant tussen kunst en klaai. Ja, dat zullen we eens even zien wat het opsmiet. Je zult die prachtige dingen nog lezen. En kom eens van die bank al en doch eens wat voor het goede doel. Dat haast in een minuut. Ja, een soort volwassen man die binnen de dagen met dwaande. Die struinen dan over het loon met zo'n metaaldetector voor de buik. Op zoek naar een munt of sieraad dat eeuwenlien bij een Romein uit de boekse vallen is. Morgen kunnen ze die vindst bij het Eersteden Museum beoordelen. Lid terug conservator Evert Kramer van het Fries Museum. Ja, en Jos zit hier rond tafel en hij wat prachtigs je voorlezen. Tjeerd Hiemstra. We hebben dacht van nou, het is mooi dat dat mooi is. Spannend voor die man die maar die metaaldetectoren de hele jaar bezig binnen. En we hebben die vragen, neem eens wat mooi, dan rennen we erop vooruit. Wat luidt hier? En wat is die topstick? Nou ja, zie je luidt van alles wat. Ja. Van alles in. Van Romeins tot, nou ja, zeg maar 18e eeuws. Nou ja, wat gouden sieraden. En wat, nou ja, fibula's. En nemen we het dan binnen mantelspelden. Nou, ik weet verschillende tijden. Een lakzegelstempeltje. Ja, nou ja, van dat soort. Ik zeg hier wat, dat schrik ik een beetje van. Dit is een hakenkruis zit hierop. Dit is dus net zo hard in ieder geval. Nee, dat is dat is net van de Romein. Nee. Dat is een keer voelen. Wat is nou van dit hier en wat is een vindst die jij die nest? Nou, dat goudspel dat hakkel die eerder van. En wat die leidt, zeg maar, dat is wat van de laatste tijd. Ja, dat is nou dus eigenlijk maar wat kriebels in de buik van wat is het wurg? Nou ja, dat hak eigenlijk net heel boord. Wat het burger is, kan me nooit zo voorstellen. Nee, ik vind altijd meer het mooie om te vinden. En als ik er een keer ga, dan komt het in het kastje. En als je over er zo dan even naar, ja. Ja, even het Kramer, Jos zit er denk ik al in, conservator van het Fries Museum. Wat is het mooiste stik dat jou ooit in de hand kregen, hè? Wat ik ooit in handen heb gekregen, dat is alweer een paar jaar terug. Dat was een ontbrekend stuk van de grote mantelspeld van Wijnaldum. Oh ja, de fibula? Ja. Er ontbrak een groot middenstuk van de koplaat en dat kwam een paar jaar geleden tevoorschijn. Ja, en hoe zit jou dat dan? Want je zegt u als een rustige man, denk ik, maar spring je dan even omheen? Nou nee, maar dat is natuurlijk wel, toch wel in je loopbaan is dat wel een hoogtepunt. Dat je dat dan net even in die periode, die korte periode dat je zelf bij zo'n museum werkt, dat je dat even kan meemaken. Ja, zeker. Ja, jou krijgt morgen al die stikken krijgen van je neus. Ja. En al die mensen die het beetje tussen kunst en kiets, die hopen dan dat het dat is en dan krijgen ze die nog €4. Dit is misschien wel een speciaal keer. Er is één uitpakken waarvan je nou wel weet dat is een mooie vindst. Nou, ik vind dit is een heel mooi stukje. Dit is een stukje van een vergulde kledingspeld. Bij deze camera. Zo bij deze, ja. Een heel klein stukje van een kledingspeld. Maar hij is heel bijzonder omdat hij verguld is. Waar komt hij van? Waar is hij van? Nee, die ga ik in Terpengebied van. In Terpengebied? Ja. Hege Beintem of? Ja, nou dat is wel mijn gebied waar ik een productie ja. Ja. Het is van zilver met een heel klein verguldsel erop. En dat, ja, die zijn... Hoe oud is het? 7e eeuw. 7e eeuw, Dus zo. 13, En wie heeft dat slinger in letten? Weten we dat nou? Kun je dat zeggen? Nou, ik denk wel een heer of dame van stand. Ja, hè? Ja, vast wel. En wie dat dan situeert, die winnen dan op zo'n terp en ja, die verleren gewoon wat? Zat wij alle dagen? Ja, wij raken ook wel eens dingen kwijt en zo gebeurde dat toen ook. Ja. Waarde? Nelke van der Krocht regelt dat denk ik altijd heel netjes. Dus in dit geval is het voor ons meer de informatiewaarde. Als je nou echt over waarde, dan zit dit heel klein onooglijk muntje. Dat is uit diezelfde periode ongeveer. Maar dan praat je wel over 500. 500? 400 euro? Ja. Dit denk je? Ja. Zo zie je maar. Ja, en die, want dit is goud. Ja, maar dit is van het Fries kostuum zou je kunnen zeggen. En die komen natuurlijk bijna alle, hoe noem je dat, de beppers die hebben dat vaak nog wel in hun bijouteriekistjes. Er zitten vaak granaten in. Oh, ja. En dat is eind 19e eeuw. Dus dat valt nog wel mee. Oké. Nou ja, maar je luidt een mooie tweedehands auto, heeft toch zijn? Nou, nee.
Dat denk ik. Dat denk ik. Ja. Nou, maar ik wil weten wat dit aan zijn wurg is. Joost zult dit begin, waarin het op vooruit. En in het publiek stel ik een paar mensen, want we hebben een oproepdien en die mag je dan aan snack even wat zien letten. Dat is goed. Dan geven we nog verder. Ja, mensen komt aan. Voor goeie. Hallo. Goedendag. Is er nog wat oud spul lezen, Iris? Ergens wat voor? Nee, ik ben nooit echt iemand die daarna op ziek is. Maar ik vind het altijd wel leuk om te zien. Ja. Ja. Ik zie je trouwens ook wat. Hier in de studio. Oh ja? Meestal gebeurt er wat. Op dat plak zit dan vaak een artiest. Ik mis een harp. Oh, ik weet het al. Ja. Die zien ook gewoon thuis. Ja, net mijn naam. Die kon ik net meenemen. Dus die stiet Fiona Wollinghout in het Holland Casino. Dus die stiet nodig geen thuis. Ja, want dan was toen optreden. Ik na je single. Daar hebben we het aan snoer. Ja. Het is Leuk. griezelig drokken die het hoor. Ja. Praten we verder over. Nou even naar Henk Gemser. Want vernijbouw. Dat is het credo waar mij Tialf de toekomst iemand. Geen mooie retri-tempel nu in het Abel Stadion, maar vernijbouw. Prachtig wordt, hè? Helemaal nijbetocht. Van de morgen badden werd critici al benauwd verwienen. Almere en Zoetermeer komen met ambitieuze plan voor een nij te bouwen stadions. Oud-bondscoach Henk Gemser. Ja, je zit in het Algemeen Dagblad. Hè? Dan komt weer een heel soort politici benauwd verbinnen. Als wij net ambitieus binnen oren dat wel. Wat wie jouw vak aan nou eigenlijk? Nou, ik heb natuurlijk de hele zaak in de laatste 3 jaar in hoe dat ging. En zo af en toe mocht ik even in ons komen, via direct. Maar ja, je bent wel heel betrokken. Ja. En als je dus in de vaart der volkeren mooi willen en je zegt dat ze het streven hier om alles in het centrum van Heerenveen te zetten. Maar in combinatie met dus het voetbalstadion, dan weer het natuurlijk prachtig en ambitieus en geweldig. Nou, kind dat net. En dan is de volgende stap. Wat is de goede kant aan de kaart die ze nou die hebben? En die ben er zeker echt. Maar is dit nou een goede stap? Wat ze nou bepaalt, 50 miljoen en dan op nijbouwen of vernijbouwen? Nou, weet je trouwens wat het is, vernijbouwen? Ja, dat kan ik je vertellen. Nou, toch maar. Ja, dat doe ik dagelijks. Oh, dagelijks? Nee, want de situatie is zo dat je hebt 3 klanten wanneer het om reden gaat. Dat zijn de recreatieklanten, dat zijn dus de evenementen. Ik dus treden zelfs bij, maar ook autotentoonstellingen en gratis shows en zo. En je hebt de topsport. En als je dat al jaar, zo het nou is, in één baan hebben, dan is het altijd dat we zitten te hakken-takken. Dat is niks. En dat is wanneer je dus die nieuwe accommodatie, dus jonken, dus de voetbalstadion deelt zitten zoeken, dan wie het weer in je baan, dus dat veroordelen dan net. Nee. En wat heb je daar lezen? Want dit is jouw plan, volgens mij. Ja, nou nee, het is mijn plan net. Nou. Maar het is wel zo dat daar werd ik steeds van het mat uitkoor, die belangen. Ja. En ik dus de faciliteiten daarvoor. Dan is het zo dat je dus de topsport, die dus eigenlijk het hele jaar terug dus de faciliteit nodig hebt om te trainen en andere dingen te doen, om dus de kwaliteit te leveren. Ik vernuiver nu een beetje hoe dus de belangen daarin behartigd binnen door de KNSB. Dat vind ik eigenlijk een beetje, dat bloot ondersnijdt en dat is net goed. Nee. Want wat is het geval? Het is in het Veen op het ogenblik een CTO, een Centrum voor Topsport en Onderwijs. En een hele grote rieders wennen in het Veen. En als die baan ergens oors komen zoeken, Almere bijvoorbeeld, dan zit je in de polder en daar is de faciliteit en het wennen is volle duurder. En de faciliteit van trainen boeten is dus we moeten het hier houden. Let dan even nog één keer de foto's in de camera van hoe jou het dan hebben willen bij Heerenveen. Want dit is net wat er komt, hè? Dit is net wat het nou het plan is. Ja, ik heb een hele orenbaan hier in de Hollebuus op. Ja, maar wat er gebeuren moet nou met die baan, en dat is echt het idee wat ik nou dus heb over de nijsituatie, is dat ze die hele hut, die er nou zit, want zo zeg ik het maar, die scozen eraf. Ja, maar een shovel. De spotmolitten systeem, want dat Henk Derden van Friso het zijn, dat die ben perfect om te broeken. De vlier, die heeft zo'n miljoen kost zien in ieder geval in. Ja. Die bloot zitten, dus geen kapitaalvernietiging. En ze bouwen dus een super nieuwe baan, waar de allereerste van deze tijd op een gegeven moment verbinden, voor de topsport. Die bouwen ze hier, echt voor de grote evenementen. En ze kunnen 360 dagen die kunnen die topsporters daar trainen, maar die shorttrackers ook. En hier komt een 400 meter baan voor de recreanten. Oké, dat is jouw dream. En dat zou gebeuren. En het is zo dat dit kost het 50 miljoen. Ja. Nou, wat praten we over? Dit is toch echt prachtig? Ja, oké. Ja, want we gaan even naar Djoeke en Jan Ikema. Want jou zei het kreeg al jeder maakt Tialf een grote make-over mij. In jontje 86 kwam er een dak oer de Iepenlofbaan. Jan Ikema die had zien voortstappen wel eens op en nou is die baan. En Djoeke Kroeze trouwens ook.
Wie dit vroeger ik al zag? Nee, bliksem net. Dat hele ronde gedeelte, dat koest helemaal sjen. En daar zie je een uitbouw voor. En daar gaan ze naar binnen daar. Heb je zo het idee van dat echt in die voetstapjes je leest als jongen? Oh ja, absoluut. Ik kwam hier als in 67 toen we de ijsbaan kreeg. Mijn oudste zuster, of mijn zuster die schaatste. En dan gingen ze 2-3 keer in de week met mijn huid maaien. En ik wie nogal een voetenbinder tussen. Dus dan moest ik maaien. En dan ging ik altijd op de poot, want dat is dan ik nog, de uitloop. En daar mocht ik dan wat in de weg schaatsen. Maar dit wie vroeger, volgens mij ik al zou, hier is net de sleet, het spoor. En dan kwam hier een dikje, dan ging ze maar hier, dan ging ze hier omheen. En daar gingen de meesten die stonden daar bovenop, dat was een soort natuurlijke tribune. Ik was een jonkje van 12 treetje en dan was hier aan het indraven. En dan waren de grotere jongens, zoals Geert Kuiper en Tom Mulder. Ja, die deden hier dingen met famkes, daar droomde ik dan van. En achter bij het dikje nou, ja. En later we zelf hier een 4, 5, nou dan hier sta ik bij het dikje langs. Ja, en dat dikje dat is op een gegeven moment verdwenen. Maar dat is eigenlijk zo'n beetje zo'n steegje van vroeger, je werd het tuten. Ja, precies. Tutje bordje nou. Grappig is, vind ik, van je zeggen, ik hoor een reclameboer hoe de wereld veroordeelt. Hè? Dat het is al je check en drank en... Ja, het zijn alle keer Drum en Samson en Sonnema, Heineken. Ja, maar ja, het was wel feest, hè. We konden hier wel feest maken. Ja. En meestal kwamen hier wel massaal naar daar. Het was wel goed voor omzet en nooit iemand op het ijs of zo, hè. Nooit een rare ding. Als er nou vroeger de bocht uit vlees, hoe ging dat dan? Nou, dan gingen ze eerst door die sekken heen. Zo, hier die sekken. En dan is hier nog een strook van 4 meter gas. Nou, dan zie je het al onder de modder. En als een heel hut gongst, op een gegeven moment gong ik steeds hutter, dan kwamen ze ook nog wel zien dat de reclameboord erom. Ja, ik voel hem zo wat in die tijd. Hier is al heel wat gebeurd natuurlijk. En ja, wist, het jouwt toch nog wel een beetje een rustgevend gevoel dat het op hetzelfde plak bloot. Dat heb ik dan toch nog wel, nou de hele dag wat doen nooit denk, maar als sportman, ja, dan zou ze heel graag iets nijs gaan willen. Nou, hij wil heel graag iets nijs. Het is een oud leerling van jou, hè? Beide trouwens. Waar, hè? Ja. Ja. Maar dat is toch de wens, Kim, wat nijs. Het de politiek net, wat verkeerd zien, toch net te zeggen, een ambitieus pas 100 miljoen nijplan. Ja, maar wat ik nog mis, en dat moet wel duidelijk komen, dat ze garant staan voor de kwaliteit die hier op deze plaats zit. Ja. Namelijk, en dat je geen compromissen sluit maar dus die kwaliteit. Want die 50 miljoen is er ook nog lang net. Nee, maar dus als je daarover praat, en daar praten ze dus over, dan moet ze daarvoor garant staan. Want als dat weer een handjeklap wordt, dan wordt het heel zuterig en dat is net goed. En die kwaliteit moet je wel willen. Wat vind je van de rol van de KNSB? Die het nou zei, Friesland speelt het met vuur, op dit stuit wordt het met vuur. Want ja, dan zie je we toch lekker naar Almere. We nemen deze krant, hè? Ja, pak hem maar even. 20.000 mensen zitten in het stadion. In Almere, dat is 60 miljoen. Maar je nou weet dat er de ISU die jouwt, dus die World Cup wedstrijden en dus de wereldkampioenschappen die jouwt eruit. Nou, dan heb je maximaal 1 of 2 keer in de 2 jaar, heb je dus inderdaad de 2 weekenden dat je dus bezet hebt, die 20.000 mensen. En voor de rest, al die kubieke meters, die moeten dus de rest van het jaar, moeten die wel verwarmen worden en verzwargen worden en noem maar op. Dus dat is hartstikke duur. Het ondernemingsplan voor zo'n situatie, maar een sluitende budget, dat ken het. Nee, want jij hebben al die ijsbanen in Nederland, Hevel West, Grijns, Amsterdam. Het kan eigenlijk net. Maar ik heb het kennen om net. Dat weet je toch zelf. Ik heb toch 3 keer mooi maken van nabij dat er eigenlijk een camoufleerde faillissement weer. En neem de laatste, pak de laatste eruit, want toen dat had ik gevolgen van jouw retendienstkwaliteit. Ja, nou, er moest zelfs scraapt worden bij mijn yield en zo. Dus datgene wat we dus inbrachten, daar moest een hele protte naar TIAF om die exploitatie rond te krijgen. Want ze moest de opdracht van de directeur. Dat we dus echt dat je dus budgetair neutraal voor het seizoen komen moest. Ja, en daar ben je ook kapot aan gegaan toen? Nou, kapot voor het seizoen, maar op een gegeven moment weer het seizoen terug. Dan, en ja, als zelfstandig ondernemer, dan word je dat niet meer. Ja, precies van de ballen weer eraf. Ja, precies zoiets. Ja. Dus dan neem je zelfs een besluit en daar hoe zeg je dat, geen hard feelings of zo, nee. Maar je moet dat besluiten. Maar wat ik pro dan uit jouw verhalen is, het zou mooi wezen als TIAF, wie maakt je kind wat er aan ze komen moet en die orenplan. Dat is kijk eens met reden en met topsport. Je kan je wel druk maken om die oor, maar je moet dwanden wezen bij jezelf. En die kwaliteit leveren. Of het nou Gianni Rommel wie, of Hein Vergeer of Jan Ikema. Nooit met die oor dwanden, maar alleen om vertrouwen op jezelf. En dat zit het ook hier.
neem die kwaliteit en als dat er komt, zoals dat nou op tekening staat en zou het dus in de kop hebben. Die hut eraan, kapitaalsparrie, toch er in de groen zitten te litten. En dan een tweede baan erbij, zodat je dus de verschillende partijen een beetje kennen. Die tweede baan, die komt er nog net bij. In dit geval niet. Maar de calculatie is dat als die tweede baan er nou in komt, en dat kan nou omdat ze dus op hetzelfde plak blijven, dat kan net bij het voetbalstadion, dan heb je dat op een gegeven moment dus de topsport, die dus in dat super moderne, dus na het tiel af dus komt, die kunnen daar dus het hele jaar trokken in die trainen. Nou, je hebt nog 10 seconden van oproep aan de politiek. Wat moet ze nou doen? Moet ze nou Troszetten nog meer investeren of vind je het dan wel klaar? Nou, het is altijd duurder dan men calculeert. Hè. Dus er komt altijd 10 miljoen nog bij. Maar ze moeten garant staan voor dat de kwaliteit die hier op dit plaatsje staat. En dan hebben wij onze wedstrijd in Tialf en wat ze dan de rest van de vrouw doen, dat zullen we wel. Maar dan ben wij dus klaar voor de volgende 20 jaar. Het bloedt lekker in Friesland. Jawel, en nogmaals, wat oren is prima, maar dat zullen we dan. Oké, dank u wel. Blijf even zitten. Heb je nog trouwens dan misschien wat oude zaken in de auto lezen? Dan kun je dat ook even zien laten, of misschien niet naartoe nooit eens doen. Want ik wil even weten wat er nou gebeurd is, wat je hem we hebben opzet. Hè? Want jullie willen graag een taxatie. Ja, ik wil in ieder geval even leren of ik naar je auto keep. Wat een beetje iets oplevert is natuurlijk zoiets als dit. Dit is een zilveren mesheft. 1599, dus 16e eeuw, met een naam erop. Ansk Herema. Prachtig. Nou, dat is natuurlijk schitterend. Een mes heeft hier, wat dient je maar? Ja, hier op een skilo of wie het? Nee, die niet. Het mas is weer van Eesder, dat is voort. Ja. Maar dat het nog op naam is, dus dat kun je ook gewoon in historische bronnen zou je dat terug kunnen vinden. Dat is natuurlijk voor verzamelaars is dat ontzettend leuk. En wat wie er waren, wat zou je nu nog krijgen? Nou, dan ben je toch wel een $500 ben je wel kwijt. Oké. Dit is een hele mooie soldatenkeizer, Postumus. Maar dat is ook weer tientje werk. Dus dat is net als je met goud had, dan was je gefortuneerd. Nee, dat gaat net uit. Cheert. Als je met goud had, dan had je eentje en dan kon je wel een Jaguar kopen. Is dat zo? Ja. Maar Cheert, dit is dus, dit is een beetje brobbelwerk. Dat kist in de jongens verdrinken in de kroeg. Dat die had ik, ja. Nog wel. Ben je teleurgesteld? Of? Ja, het valt me over de af van even. Je had er toch wat meer van. Ik heb een hegeringskaart, ja. Hey, wat is nou, want vissers die helpen je altijd in de grusten te vangen. Ja. Nou, steeds ik maar zo'n groot ding van die buik en dan hoop het echt op iets. Wat is nou, Jim? Nou ja, het ultieme, nou even een keer een gouden muntje, hè. Dat ben al een mooi product die het opraadt. Hou maar ik nog naar. In 20 jaar tijd zie je en dan wordt het eigenlijk gewoon een keer tijd. Een gouden muntje, even snel kramen, wat kost dat? Als deze Postumus, die heeft hij ergens gevonden. Ja. Misschien ligt daar ook een gouden Postumus, nou dan ben je... Ja, daar ga ik wel aan even. Ja. Ik wil even naar de mensen in het publiek hier mooi erbij komen, want we hebben van de mooie oproep die. En een mooie komstgoeie, wij ben jou? Ja, Klaas de Jong uit Dokkum. Klaas de Jong, en jou ben ik? En ik ben Postmuut Stiens. Postmuut Stiens, man die dus op een knibbelstroot lang in, denk ik. Nee, zo weet het net. Ik had het te volle voen. Oh. Ik wie mijn sleert achter huis daar doen ben. Want toen tackelen en... Kom maar even dichterbij staan. Toen kwam dit boppen. Wat is dit? Ja, dat was ik net te zeggen. Ik weet het echt niet. Nou, wil jou hem even een... Ja. Spanning. Ja. Nou, dit noemen we een fossiel, een versteende zeeegel. Als je wel eens in de Middellandse Zee gezwommen hebt, dan heb je van die beestjes met die lange stekels eraan, die prikken je dan. Nou, de stekels zijn eraf, maar het beestje dat is gefossileerd. Ja. Miljoenen jaren oud. Doe maar. Nee toch? Worden vaak gevonden. Oh. Dat is dan weer minder, hè? Blender. Het kapitaal. Ja. En ze worden hier gevonden omdat het vuursteen wat we hier vinden, hè, in de Friese wouden, dat komt hier via de ijstijden. En daardoor vind je deze fossielen. Nou ja, maar dit is een tientje werk, denk ik. Maar is wel dat is voor leuk als verzamelaar. Ik vind voor de aardigheid, vind ik. Ja. Oké, dan wil ik jouw spelsje. Want dit is, wat zoek ze. Dat is ook weer vuursteen. Maar dit is een aardig wat daarvan. Dus, maar ik laat eerst deze man even vertellen. Dat is wel een skeerlijke zelf. Ik ga me even stilhouden. Ja, was het maar zo. Het is een stuk vuursteen. Verder geen gebruikssporen of wat ook op. Oh, dat is wel wat teleurstellend. Nee. Dat wist ik van tevoren al. Het voelt wel lekker warm aan. Hè, ja, ik ga hem hier nog aan hoor. Ja, maar dat geweldig warm. Op zich zegt dat niks. Maar het is geen menselijk artefact of wat ook. Nee. Nou. Zeker net maar het hele bijzondere om deze stien ook nog even maken. Ja, maar nog even. Je net verbeteren. Jij hebt nog 20 seconden.
Ik heb bij Jelle Reumer verleden week geweest en die zei dat hij een hele bijzondere vuurstien en met name omdat hij de scalper in verzonken zit. En dat treft eigenlijk nooit. Dus het is van zeer grote waarde. Maar je mag dan nog even een keer zien. Kijk. Hij zei ik al zoveel als die en voor ons zeiden. Dus hij zei het bijzondere is dat die scalper in zit. En maar dat maakt het de stien. Dan praat je maar even hoe verder. Als er nog meer mensen binnen die het wat waarderen willen, maak het niks uit, dan kom je maar even bij de Kramer. Bedankt voor je komst. Graag gedaan. En succes morgen. Hey Iris. Hey, wat echt bijzonder is de Aruna Manne van die. Ja. De winst The Voice. Ja. En dan komt er een heel soort op die A. Nou, ik denk dat heel Nederland dat kent. Er is een drietje van Duitse Kroes, Sven Kramer, denk ik. Ja. En wij vonden het echt al heel dreig om dat je te krijgen. Want een week lang aan de belling was, maar al die managers en zo, hoe kan dat? Nou, een hele drukke agenda. En het is nou, wat ik goed zie, wat al je wil en wat al je net kent. Want ik ben net altijd hier in Friesland. Ik ben nou overal en nergens, is maar. Ik ben echt in plakking waar ik eigenlijk nog nooit van jet hier. Nee, vertel eens, wat is een plak? Wat is het nou? Uden. Nou, dat lijkt ergens in Brabant of zo. Nou, wie ik nog nooit west, maar dat is dan. Er komt nou niet zo'n plakking west. Normaal net zo snel heen is. Dus ik ben net altijd meer in Friesland. Dus vandaar dat het altijd even wat lastig wordt om te plannen. Maar goed, ik zit je nou. Ja, dus, nee, we zijn hartstikke blij. Maar en net voor een zonder reden heeft een nieuwe single. Ja, en die is goed uitkomen. Ja. Dus, want dan zou het ik ben eigenlijk nooit nerveus voor een optreden. Nee. Hoe wie dat van de morgen? Nou, van de morgen wie het wel even, toen dacht ik, want de primeur wie bij Radio 538. En dat is wel even spannend, want ik ben toch wel heel benieuwd wat meningen van Fine Game. Maar ik heb ook een hele veel positieve reacties aan. Dus, zullen we een stukje jaren litten? Want ik hoop dat jongenshoest. Maar dat mag net leuk? Nou, we hebben de band nog net, volgens mij, de orkestband. Dan is dat toch zuid volle borst? Instrumentale orkestband. Nou, ik vind het wel leuk om een stukje te litten, want dan jij iemand in totaal. Litten we wat jaren en dat belooft dan aanstaan, dat is het eind. I'm not the good girl you should know. There was a time when I thought of you. There was a time when you thought of me. Look in my eyes and say you love me. Look in my eyes and say you want me. Dat is dit. De harp is erbij ergens. Ja, die zit nou in gedachten. Ja, die harp die moest er eigenlijk wel bij. Want het is natuurlijk toch iets wat bij mij jet en waar ik bekend mee ben. Dus die harp die zit erbij, ja. Hey, even, door hier staat al hoe die drukke agenda. Even morgen bijvoorbeeld, wat zit erin? Nou, toevallig. Dat is wel leuk. Want we hadden nog wel goed contact met het hele team, zeg maar, van Team Borsato. Ja. Dus morgen hebben we even een reunie. Okay. Dus ik morgen even nee, morgen even net. En volgende week... nou, omdat het nou mijn single dus uit is. En volgende week is een promotieweek, zeg maar. Dus dan wordt die single promoot overal. Dus dan hebben we even geen optredens. En ik ben nou zeg maar, vooral bezig met mijn album. Want mijn album komt ik al heel gauw uit in mei al. Dus het is nou af en toe rustig, dan weer heel druk. Want laatst heb ik bij 5 optredens in een weekend. En dan weer even een weekend bijvoorbeeld even niks. Dan zit ik gewoon op zaterdag zit ik televisie te zien op de bank. Oh, dat gebeurt echt? Ja, dat gebeurt ik nog gewoon. Ja, als je het vaststellen, hè? De Voice zit gewoon lekker rustig thuis. Ik zit gewoon lekker televisie te zien, ja. Hey, maar hoe is dat om een agenda te hebben die toch managers van die bepaald wordt? Dat is eigenlijk zelf net met 7 keer in je vriendin. Nou, ik wil wel op stap, maar ik weet het eigenlijk net. Nou, op zich is het ik wel prettig, want het is maar wel al je ding die worden van die regelt en hoe zit zelf al je net meer te regelen. Dus ik vind het op zich wel heel fijn. Maar het is natuurlijk wel even wennen van, want ik weet nou precies nog net wat er volgende week precies gebeurt. Dus dat weet ik al net, dus ik kan nog geen ding plannen. Maar ik heb gewoon alles van roer om nou een succesvolle muzikale carrière aan te gaan. Dus ik vind het al wel helemaal prima. Ja, en hoe gaat het dan bijvoorbeeld bij zo'n programma als dit? Wij bellen en waar bepaalt dan de komst? Het management. Doe net? Ja. Doe zelf net. Ik maar ik vind het hartstikke leuk. Dus Frey altijd wel, ja, lijkt je dit leuk? En wat ik al zei, ik vind altijd alles leuk. Ik ben gewoon een heel positief mens. Dus ja, vandaar. Ja. Kun je even een voorbeeld nemen van de gekkigheid die hoe die hinnen kregen heeft? De oude wanne. En gebeurt nou ben ik erg bekend. Nou, de huldiging in Drachten. Dat was wel heel raar. En vorige week toen stonden we in de Heineken Music Hall en toen... kwam Guus Meeuwis op mij aan en hij zei... oh, hey Iris, zei hij. Ja, we moeten zo meteen nog even op de foto, hè, zei hij. En ik denk, hoe weet Guus Meeuwis nou wie ik ben? Terwijl ik ben echt een heel groot fan van Guus Meeuwis. Altijd ik al best. Dus dat is wel heel bijzonder. Ja. En dan willen ze medaille op de foto? Ja, dat is wel raar. Ja, en dat kan wel even, maar even wachten, want ik komt eerst nog een periode. Dat is nog even niet de make-up. Ja. Nee. Nee, omdat ik het...
mijn manager die hier al zei van, ja, dan kunnen we wel even samen op de foto. Ik breng nog nooit zo'n famkrie, maar iedereen wil op de foto. Want ik vind dat leuk dat ze niet eens tussen die eigen idolen op het podium stiert. Hey, dan moest je een optreden in Holland Casino. Is dat nou een dream? Even. Nou, dat is ik. Meesting van The Voice, die gaan altijd langs de casino's nou. Ja. Dus en ik stier dus Vioonstiek in jou. Is dat leuk? Ik denk het wel. Ik heb er heel veel zin in. Nee, ik ben nog nooit... door die komen. Want dat is nog wel een beetje het verhaal. Ja. Gewoon doen en we zien wel. Ja, nou, ik ben dus nog nooit in Casino West. Dus ik weet überhaupt niet echt hoe te derde iets... Hey, en even, want we moeten helaas al afronden. En ik hoop dat ze nog even wat jongen moest aan van Adele. Maar Oeren hier, we zeggen al vaak dat toch een soort van die vakgangers die verstranden wat, die komen net meer in de hitlijsten. Oeren hier weer. Nou, ik geef er alles aan doen dat net zij is. Want ik ging gewoon echt voor de volle 100% ging mijn muzikale carrière bezig. Oké. Hey, we hebben nog een heel mooi stukje staan trouwens. Oh, echt? Piekenvel moment van het Abel Lenstra Stadion. Oké. Fries volkslied. Is bloedje op, vol nou is broesje en sieden. En broesje terug u sieden op. Vleen op wijs jong, het beste land van dieren. Het Frieske land voor iedereen. Ja. Daar wie ik bij. Piekenvel, ja, jij wint erbij. Ja, prachtig. Oh, leuk. Ja, mooi man. Jij vond Piekenvel? Nou ja, je wordt altijd kort als je het Fries volkslied hebt. En dan als zo'n vrouw, maar zo'n soliste, dat is geweldig. Maar iedereen om je heen weer hartstikke stil. Het is wel heel bijzonder om daar... We moeten aanronden. Ik wil nog even die eerste fjouwe zin van Adele weer terug elke keer in die jury omdraaien. Kom op. Je kan niemand omdraaien nou, hè? Nou. Dat is dan wel een beetje jammer. Oké. Jij zou ik even omdraaien. Oké, komt-ie. Maar ik heb net mijn hart bij me, dan doe ik het even zo fysiek. Oké. I heard that you settled down, that you found a girl and you're married now. Oh, prachtig. Nou, applaus. Dankjewel. Hier is een soort succes. Dankjewel. Ja, en jou ik geef ze maar jouw streven naar een mooi tiaf. Ja, alle weken mooie meesten bij een oproep doen. En you staat Jacqueline Veldstra in de spotlights. Mag ik er even tussendoor, mensen? Goeie. Ja, ik sting je net echt op fibula's, hoop ik. En al die andere dingen. Jacqueline, hoi. Ja, dat valt je van alles op mijn kontboes, hè? Dat gaat net van die minuut al, hè? Oké. Vertel, waar staan je meer alle hier voor mooie shirtjes trouwens? Wij staan hier voor NL Doet. Dat is op 16 en 17 maart. En ik wil hierbij een oproep doen aan scholieren, bedrijven en alle inwoners van Friesland om mee te doen dit jaar op 16 en 17 maart. En wat kun je dan doen? Nou, dat betekent dat je een dagdeel of een dag je inzet voor een maatschappelijke organisatie. Ja, zoals? Nou, je kunt bijvoorbeeld met je klasgenoten een speelveldje opknappen. Of je kunt met je vriendinnen op stap gaan met een groep gehandicapten. Of met je voetbalteam een terras opknappen bij een bejaardentehuis of zo. Ja, en hoeveel mensen heb je daar vernedig? Heel veel. Er staan op de website NL Doet allerlei klussen in heel Friesland. Dus het gaat niet alleen om Leeuwarden, maar heel Friesland. Wat zou ik dan kennen? Ja, dat weet ik niet. Nou ja, ik kan een beetje presenteren. Misschien heden niks van. Ja, ik denk het wel. Ik denk dat de Noorderbrug bijvoorbeeld, die hier is, het heel leuk zou vinden om nog dat je lang zou komen. En wat ging dan wel bij Noorderbrug? Dat weet ik niet. Ik weet niet wat Noorderbrug zou willen doen hier. Ja, daar is Noorderbrug. Nou, ik kom bij Noorderbrug. Oké, mooi. Dat is beloofd. Tierendank. Succes en mooi. Ja. Ja, mensen, dan wie dit neemt, ontnijden wie gefreed. Zo, ik ga er wel even los. Nou, bedankt hè.